Ik heb de vertelkoffer gereserveerd. Ja, die hebben we klaarzet. Ja? En ik zou vragen wel dat je nog even dit formulier hier even tekenen willen. Ja. Oh ja. Die Freus heeft hem verstoppen, want die is een beetje verlegen. Zo vreeg dat het eruit komt. Misschien. Ja, hij is er zo. Jongen maar even. Wuif maar eens even naar die ben. Jo, ze wuif ik waarom, jo? Ja, ze wuif wel ik even waarom. Joris, daar vleert er heen achter de orenbeestjes aan. Hij laat te sliepen. Mem laat te koesen. En Epke, die is wel net weer, die zit er boppen op. Ja, en Epke is nou ik net weer, zo maar. Nee, precies. Ik zou de vertelkoffer weer even proberen. Prima. Ja, best. Zet maar deel, dan nemen wij maar. Ja? Prima. Plak werd er net al mat. Ja. Misschien wil je nog even weer tekenen van rondbenen. Ja.